Welkom weer terug bij Enskill Vlog 149. Nou, zoals te zien is volgende week de Enspoorbeurs in Lochem. Dus van 10 tot 4 kun je daar de boel in het echt komen bekijken. Dus ja, wees vooral welkom. Nou, verder ook de eerste versie van de modelbaan besturingssoftware heb ik nou eigenlijk ook zo goed als klaar. Jullie zien hier dus ja, hoe het programma is. En ik ben hier wat blokken aan het aanschakelen. Dus ik kan gewoon de blokken selecteren. En met één knop stel de route in, dan kan ik de relais dus aanschakelen. Die zien jullie hier dus oplichten. Ook weer eentje uitzetten kan ook. Gewoon eentje nog een keer selecteren en instellen. En de relais gaat vervolgens weer uit. Nou, vervolgens ga ik hier 8 relais aanschakelen voor de demonstratie even. En die zien jullie dus hier weer allemaal aanschakelen. En ik heb dus ook een noodstop ingebouwd. En als ik daar dus op druk, dan gaan alle relais dus in één keer allemaal uit. Dus voor het geval dat er een ontsporing is. Nou, de seinen en de wissels die kan ik ook hier in het venster kan ik die aan- en uitzetten. En die grote rondjes, dat zijn dus de bezetmelders. Maar dat is allemaal nog niet actief. Ik alleen de seinen en de wissels kan ik nou dus ja, veranderen van plaatje. En het sporenplan is dat lange rechte stuk is dan de helix. Waar ik op dit moment nog geen blokken mee aanstuur. En ook geen bezetmelding gebruik. Nou, in de Windows-file zien jullie hier de files. Hoe de software eigenlijk allemaal eruit ziet met de mapjes en wat er allemaal bij zit. Is dus allemaal geschreven in Visual Basic. En dit zijn de bijbehorende files als je dus zo'n project is published. Vervolgens zien we hier de code voor een blok aan te zetten. Dus als erop geklikt wordt, wordt eerst gekeken of de tag op 0 staat. Als dat zo is, dan wordt de achtergrondkleur van dat knopje op yellow gezet, dus geel. Vervolgens wordt de nieuwe outputwaarde, wordt de oude outputwaarde plus hexadecimaal, in dit geval dan 80. Hè. Dat staat dus alleen voor dat ene relais. Vervolgens wordt de tag dus op 1 gezet. En als de tag dus in het begin dus niet 0 is maar 1, dan wordt dus de andere achtergrondkleur gepakt, dus de peach puff in dit geval. En dan wordt de outputwaarde verminderd met hexadecimaal 80 en de tag op 0 gezet. Nou, de seinensturing zien we hier de code van. Als we daar dus op klikken, dat is dus de eerste regel, dan wordt deze subroutine aangesproken. Dan wordt ook weer gekeken of de tag op 0 staat. En dan wordt uit de resources, wordt daar dus het zijn groen opgehaald, het plaatje dus. En als er nog een keer de subroutine wordt opgestart, dan wordt dus het andere plaatje dus opgehaald. Nou, hetzelfde verhaal geldt ook voor de wissel. Dan wordt dus ook de ene keer het, de wissel recht opgehaald. En de andere keer wordt dus de wissel afbuigend plaatje opgehaald. Ook een keer gekeken of de tag op 0 of op 1 staat. Want op die manier kun je dus achterhalen of er al is gedrukt op deze knop of niet. Vervolgens zien we hier een kijkje in Microsoft Visual Studio 2015, de Community Edition. Hier zien we nog de code van het programma. Eerst ook dus de variabelen gedeclareerd. En vervolgens als het form geladen wordt. Dus dan wordt dan eerst de COM-poort ingesteld. En als er een error komt, dan wordt er een soort message box komt dan tevoorschijn. En vervolgens worden ook automatisch alle kaarten eerst op 0 gezet. Dus dan krijg je dus hexadecimaal 1 en dan 0. Dus adres 1, data is 0. En serial port, dat wordt dus alle bytes in één keer dus weggeschreven. En dan vervolgens zien we de code voor de route selecteren knop. En als daarop gedrukt wordt, dan worden alle output bytes, die worden samen met de adressen in één array gestopt. Zodat die in één keer naar de COM-poort verstuurd kan worden. In dit geval zijn er dus 12 bytes.
En het volgorde is wel belangrijk. Dus eerst de adres byte en daarna de output byte. Dus daarom zien we elke keer adres en dan output achter elkaar staan. En er zijn dus 12 bytes die in één keer weg worden geschreven. Nou, vervolgens zien we hier nog het hele Visual Studio gebeuren. En die parameter tag, die kunnen we dus hier vinden. Selecteert dus zo'n knopje. En dan zie je dus bij de properties, dan zien we hier dus bij data, zien we tag staan. Die moet dus dan op 0 staan. En dat zorgt er dus voor dat je dus kunt achterhalen of je dus de knop al wel of niet hebt gedrukt. Nou, voor het wisselen van plaatjes kun je dus zo'n picture box nemen en daar de properties en bij image. Dan kun je dus daar jouw plaatje gaan laden. Dan kun je dus dan bij jouw resources kijken, bij jouw project resources. En daar heb ik dus al mijn plaatjes in staan. En elke stand van de wissel is dus een nieuw plaatje. En daar kun je dus voor jouw knopje of picture box, wat je dan ook maar gebruikt, daar kun je dus laden met dat plaatje. En door dus die code te gebruiken met voor de controle van 0 of 1, dan kun je dus het plaatje dus wisselen. Nou, hier nog een blik in de map met alle plaatjes. Dus voor elke stand voor een knopje heb je weer dus een nieuw plaatje. En dat is de allereerste versie van de modelbaan besturingsprogramma. Dus op zich nog niks geautomatiseerd. Maar goed, voor de allereerste versie is dit op zich prima. Want ik kan gewoon elke railsegment kan ik dus individueel dus aan- en uitzetten. En ik heb ook een noodstop erop zitten, dus dat werkt allemaal prima. Nou, bedankt weer voor het kijken en tot de volgende vlog.